Archimang, lukumang, nana sasa ba yokoromo we wato wala mala. Anyun susrana se karu kofko archi de prespartori, archi en luku. Daarom meka bijiman betaki, kijk luku jere, luister. Ja, de no kataki no verstaan. En we begrijpen dat me baro di Noordom met Zuid, Oost-Gogo met West, wie spodef mama sernan, afukong ko archi en luku, yu prespar programma. En mi jaso, nanga brarut. Ja, maar Gambo, ik zei dat je obing, nanga belangrijk tori, maar ja, fos obing, maar bar ala de sanama ori na trasi, ala diaspora, ala sanama de tan trasi, we barrio ori, en lek van Masar Gambo ba, takik ba, haru bangiko usturu, wat tidee, wat tak over alla tori seipsa, en ook de tori sang fawe charus revi, is er nang. Ano zo Masar Gambo? Asasande, so inderdaad, archi maluku mana nasa saba yokromo alibi kontaranga. Ja. So, mana so etja so. I abi oorzaak en gevolg. Je verstaan? En dan teyu abi want dito soro. Je verstaan? Want dito soro want taki na wan eeuwig dierig soro je pot deresi mane betere. Je danga weensiri no mona i futu de sobu so aferband. Pardon. Dat voor dres zo aan soro. Je verstaan dat je go liepele uit pura por meti. Dan i desinfectering. Dan je setting. Maar a fostemi sabitak desma fu fosi be a fosten teresi. Bijvoorbeeld kerbasi nyang. Dat je mij tapa kerbasi nyang jeng. Dat je bari. Maar ook kon betere. Je verstaan. En dat met kerbasi taki. Takru maniri. Mine deresi. Maar takru soro dito soro. Mi ederesi. Dat wan taki archi manluku manna nasa saba yokromo. Dat we taki tjuso over normen en waarden. Natuurlijk. Isabi toch? Ja. Want ino mus denki taki. Te yu e sorgu taki. Je potisma fu e taksani los en fast fu ne aberespeci ji biji wang. Wins fast matang, wins fa korong. Na wan biji wang fiu. Dat yum aberespeci yum ab normen en waarden. Faye chayu serefi ina libi makandra. Faye fena tor dat brado. Ja, natuurlijk, want je ziet zelfs, look op Facebook. Ja. Bepaalde man en jere want tori. Ja. Amane verifiëer, amane go check if was aan juist. Ja. Ik kan mij troezen kom. Dus amanda ti eluku apply Barcelona Real Madrid. Dus amai hoor karak. Altijd. Amai hoor karak tak wansan mus go fout. Vaka leggen. Dus dat. Maar man ne creëer. Nee. Amad ne creëer. Nee. En doordat ine creëer, dat ine sab you eji waarde en ine saba waarde vaterawan. Want dat we bedoelen na normen en waarden. Want a respecti se mus abi. Want ja, zo lees je gewoon per se mijn pieren aan je luki. Je denkt dat je beta maar beti. Dus dat Je verstaan. Dus dat die. Dat nou waf de sani. Pe leri insert. Nou want hoe nog voor wara? Nee, helemaal niet. Na alla de we mitanga o serefi. Ja. Efi fada staratino. Ja, want. Dat men wakap sai. Dus dat die. Op een gegeven moment je wakker strati en zo ja samen tak fijn. Amano een nephew. Of familie view. Oh, familie fi. Akan de aangetrouwd of bloedverwant. Ja. Je verstaan. Dus dan sak voor we liep na o serefi na kondere disi. Ja. Ja. Una finyama kandara. Want alibi kontaranga. Ja. Na inwa man chacha. Inwa man musmek moeite. Ja. Maar me bedoel taki sak voor we go sere ango serefi om. Omdat normen en waarden nou sansa in charbun hei in wan kondere. Ja. Ja. Want if wansan ip sangai isamantaki mino wana burdu fa mandati. Ino de estat futak dati. En kan de jude waka etak de laulau sani. Asma die je tegen en burdu je piu. Dus dat die. Ja, Maar ze gaan we met heel wat zijn. Ita wansan sone. Alibi kontranga. Ja. Alibi kontranga. Altijd alibi tranga. Altijd misam alibi tranga. Efine du best. Ja. Met andere woorden, samen leg je uit. Je kan don dat peesje, waman, aman is don, herde, is zo'n winkel op je. Ja. Aman is doe best. Dat man dat hij kan leg me uit, dat hier no.
Asan neko, mamo akseno dat hier, maar saya do aladi. Yes. Saya do. Want amandi ego Euroko. Amandi Euroko. Natuurlijk ook heb je jammer toe. Ja. Maar amai komt uit, want amai doet best. Amai mek moeite. Mhm. Want bijvoorbeeld zo'n man, Mm. dan mi etek wan exemple arti man lukuma. Wan gasbom me kost no die wan potisma Ja, 50 kolo. ja, want je Wan pjo. Mm. 50 kolo. Da je shikans fu bij wan biri fu 80 gomit 90 kolo drinje. Mhm. Da jos don te drinja biri, de biji taki bau. De taka libitranga. De taka libitaranga. Ja, Da udang. Leg me uit, want olanga je gebruikt gas. zeker want die moet Maar olanga je drinja biri. 5 minuten. Dak batok. Dagba. Ja. Mhm. Dat te dagen dat voor mij voeten. Ja. Want je vadon. Ja. Want je bent niet vooruit gekomen. Want zij doen eigenlijk, moet ik zeggen, je tak voor norma en dit en dat zo. Want amana te os dofe sa winkri, Ja. na nga biri, da e wakti tramang de kong. Ja. Dat se sa amana ko na mata yung alibi tranga yung Ai. dat ole ka Dat tranga. moet vind korum. Juist. Dat moet vind korum. Ja. Dat moet vind na Ja. korum. Dat is aan bijing. Ja. Dat de mo. Dat de mij creëer. Ja, tuurlijk. Maar man no creëer doen we aan in café. Nee. Maar no doen we aan Nee. dat. Amo promota sa da kere no. Alibi ko tranga wan, are kere ne do next. Maar yes don dat pe, na nga batra biri, sa Ja. kost 80 golu. Ja. Toch? En dan mijn vraag is eraf dat zij het doen, want kan je allemaal van op chip krawertjes aan hem doen. Ja. Ama teka sinds dat hij, Ja. ko bij biri. Terwijl, Ja. sinds dat hij, amoni dat hij, ama beka investeren anders. Maar aman kan leg je uit ook toe. Dat je ja mami abibtje ontspanning van nodig. Natuurlijk ama am nodig. Wat je nou? Niet het vele is goed. Ja. Maar het goede is veel. Dus dat hij. Dus if mi bij bijvoorbeeld wan chinkang, Mm. mi los to wan bier. Ja. Ja? Ja. Dan bij wan chinkang dan dringen dan boa also dat teramoni tam. Ja. Dan bij a gasbom nga teramoni. Ja. Of mi pas bij paya stroom. Ja. Dafa. Dus dat hij. Maar ja, maar nee, denk dat ook dat ze de streefie. Want alibi kontranga inderdaad. We gota pator dat Ja. want sma ms bruik asini. Ja. Dat alibi kontranga. Mm. Maar ano no alibi beteranga. Altijd. En daarom ik utakator va dito soro. Mm. Dus de regering die is no lepel asoro uit. Ja. Dat de man de bezig is dressing, Mhm. potboen dressing. Ja. En dat na a sociaal vangnet. Juist. En dat de man luka economie na tracé. Mhm. En dat teachisi bijvoorbeeld de money sang De AKB 1800. verhogen, Ja. 1800 de money dat. Ja. Dat teachis de mon dat sa yo denk ik dat i moest dwanga mon dat praten. A regering legt uit bak dat je kiest 800 golu. A regering te kwam beslissen schreef nou dat alle de man die kiest AOV, Ja, die kiest 1800 ook toe. ja, Dus dat maar a 1800 golu dat hij plus ja, toch? En dan voel dat je ook dringa bier en zo, Nee. orgaan dansen, nee, je pay elektriciteit, ja, je pay waterleiding, ja, je pay telesuur, ja, kan de, je kan een verschil tussen tramandina oso ete, ja, je kan pas bij pay euro zo. juist, Ja, Ja. dat nadenk je volanti. ja. Je hebt je. Fu safa libiji. Juist. Maar anotaki de man oji want is helemaal we begrijp dat ano de toereiken. Maar you serefi no kans don asa de wa mooi sani ja no teke sang. Mhm. Isabito. If lanti e waka 500 meter komitu, da yung waka tra 500 meter toch. Dat is helemaal zo. Maar no kais donomo Hmm. dat die i klaring Ja. de bartaka libi kontaranga. Ja. Da yo gebruika poku, Hmm. dat ga libi kontaranga. Want wa ya verleden wa mabet emi tak min bidden mi voor ons schuldig. Ja, no. Mi Zo. aksa man tak i kande mi libi wan vast di no fitanga wan chief mi. Mm. Da pe mi mgo. Ja, denk Mami maar. no sap tak mi libi wan vast di no fitanga wan sma. Mi aksa man tak i na suma. Ma san be wan te ja mam no tak i na programa. Nee. Maar de kapitje de serf dat de te kwam bus dat de go aan noord. Mm. Dus dat. Dat de go actie verantwoord toe dat pe. Ja. Je verstaan? Ja. Dus dat. Zo. Maar sami wan taki a regering e mek moeite nanga sociaal vangnet. Ja. Fu jepi en alla desani serefi den to huis a subsidie de man dat Ja. verhoogt. Ook. Dus alla Ja. fasi. Ja. Isabi toch? Mhm. Maar youth serefi moest mek moeite. En daarom ik met takanga vakbeweging toe. Taki
Anulungs voor ogen, wij moesten actie worden, man. Ik leerde me budgeteer. En boita budgeteer, ik leerde me de man het doen eentje sanif met de zelf economisch weerbaar. Je verstand. Dat is. En dat je ziet na alle fasie de mij werken. Maar de man zie na elembonyo in okorbara voor de man is suku. De man suku al punt dat je sa Barcelona Real Madrid heeft play. Ja. Maar ze gaan niet meer constant op ook toe. Dat de regering moet checken bepaalde toe ook toe. Want het systeem, if je lukt 1800 gewoon kinderbijslag aan de alle de toelagen zijn de wij kiezen. Ja. Ja, bepaalde gezinnen moet er gaan. Dat taman teerde kom. Taman op bijna 60.000. Juist. 60.000 wij kiezen gewoon. Dus Ja. maar als het systeem de dat land die moet checken. Want eigenlijk iemand drukt op een knopje. Dan is hij direct, hey, gaan we eens zo zijn. Ja. Pinas ik zo Oh, zijn. deze maakt geen aanspraak meer Juist. erop. Dat is het belangrijk. Hè? Ja, als aan dat belangrijk, omdat ze heeft sa, i ab man na lekker tef comfort top. Dat man no ab recht dat comfort steun. Ja, Maar mij go schrijven, natuurlijk. van matjes Amai te comfort steun. kans. Amai te gewoon kans, Ja. amai te gewoon jansi. Ja, toch? I sabi toch? Ja. Omdat dat man no want doen best, voetap a olo de oppo. Ja. Je verstaan? En zo u ab de sani archiman dus koleri fu libi na ngau serefi, fu ab respecti ju serefi, fu bejegen vooral de fesman fu nu. Wis ino lobama, wis a man of uw partij. Maar bejegen na man na afasi. Want hoe weinig jij na kondere. Ja. We zijn geen miljoenen land. Nee. Dat je voor ons maar de nog man bari uno vieren. So isabu ons maar dat as ma las libi. De je vier op chisari tak. Ai mi be sabas man be shabe saja. I versta de je vier op chisari. Dati na dat de mai kartaki. I abi vier die wan libisma. Ja, vooral. Maar de man die epot desma. De man dat na de biji song do man. Ja. De man et do asuta do. De man die abe boom. I versta toch. Dat de man dat die esuku elembonyo in okorobarafu e pot desma de potisma e hits de op e fire den e leg de uit maar en aben bon de dringen boeren kolen smok en bigisi. Ja, want je ziet, maar ook in de politiek toch? Dus die lukken de minister of zo. Die berekent dat jong zeepsa. Bepaalde minister, afas waren, meluku Riyad Mohammed. Ja, Riyad. ja. Amana openbare, amana minister openbare. Na moro bigi ministerie die. Yes. Masar Gambo. Meluku de sansa mij voer uit. Dat toch maar ik koos leg uit dat de amana boom of amana poer. Maar hier no. Amana die, nou maar zei goed op een veldje. Ja, maar ik ga tapa fel, maar lief dat die bararot je kras me. Omdat Jereja, if jou een osso no onderhouding, je liebing, in een krimen, udu losse nyamen, je verstaan. Dan nomo kotaki be yura osso di wama. Dan no danyus makon kotaina osso. Ja. Dan asma kon asma tegilek osso basi tak mamaner. Luka osso fasi de roit me wan yura osso jibi. Dat you abi ko renovera osso. Imusu. Anders is het niet leefbaar. Nee toch. Na so imshi alibi van regering disi. Taki, de man e mixer nang e do moeite fuser nang kon leefbaar. Want als ze niet hadden ingegrepen, die sabi toch. De man tak zei no sabi nom had you. Dus abong, maar unja etegi tak anobo gemakkelijk. Abo moro pepere. Kan de toko kuku serfu bonya. Isabi toch. En de man is zorgu taki alibi kontiswan tra libi. Dan a minister disi. E mek moeite e lapu stati. E karapasi. Heel binnenkort de mo bijin gona de sand gravers. Fu biji hei de santi passi. Rehabiliteer de fu mek moeite. En de man asfalteer bepaalde straten. Want als maar zijn een foto die. Bij mij zit taki. Bij Italië ik gebruik een nieuw asfaltmethode. En de mij doet approve Noord. Isabi toch. Dus de mij maakt moeite. Maar hoe artja minister? Rusland vroeg naar uitgebreide informatie over de quarantainebrug. Hij stelt voor een themavergadering akkoord. Er is een brief van de voorzitter geweest
naar de president en we gaan akkoord met die themavergadering. Wij gaan nog een datum afstemmen, want er is antwoord geweest. De datum hoort u van de voorzitter van het parlement. Lid Parmeester had dus dezelfde, hij had wat anders. De gevraagde documenten zijn ook gestuurd, lid Parmeester. Het is heel veel, dus het is op een hoe zeg je dat? Stick gestuurd. En de andere dingen zijn natuurlijk niet correct. Er is nooit een contract gesloten voor 600 miljoen. Er bestaat geen juridische overeenkomst, er bestaat geen financiële overeenkomst. We zijn nu begonnen dat te maken. Dus die informatie die misschien verspreid wordt, is niet correct. Maar ik wil hierop niet in detail opgaan. De voorstellen zijn heel goed. We gaan een presentatie voor u houden hier in het parlement. Lid Debbie had ook een vraag over de kapotgereden wegen in Saramacca. Inderdaad was ik een paar weken terug en het is verschrikkelijk wat de trucks doen. Ik denk dat het hoog tijd is dat de minister van Juspol inderdaad met de DC's echt een hard beleid hierover stelt. Want we zouden die weg rehabiliteren, maar nu zijn de kosten nog hoger geworden. Er moet echt nu beleid komen met de minister van Juspol. Er is een commissie, maar de minister van Justitie moet optreden. Dat doe je hier aan, man. Dat aman serif eji aan. En de mek leed op. Asan dat mino man in asan. Sa Real Madrid Barcelona play. Asan fabrotjif quarantine. En een minister legt uit dat. No, een contract nog teken. Amoni sa de mij karif om $1 miljoen. Nee, klopt. No een juridisch san no seti. Maar, libis ma di no da ini. Ima isap sana asani. Ube taka tor dat 1 jaar ten. Isap to be play a baka ook soto. Dat we pichi toch. You, that one say, you, that one say. Dat de man die no fan play toch. Dat de man hoor krak voor man chis man cherif mote na play. Dus dat is. Want a man no chis play. En na san dat mi denk epsa. In ala sani pe woroko. If a man of fada ini. Dat direka man go suku. Dana elembo yun okoro barafu. Isabi toch. En hoopang asan. Ja, maar daarom, als we een minister die is dit ook, maar Milo maar, moet je, aman het taksan zo, maar aman tek a parlementariër ook, want de maar zelf vraagt toch? Ja. Aman tak hier in Spang, maar tralis eerst volgende keer, dat me kom na alla de tori, slice alles aan mosoru. Aman taka liever de endbank. Ja, maar aman tak ook zo dit toch. Toch ook soort. Ja, want maar man taka san dat de na voorzitter ba. Dus if you want sabi. Ja, dat kan Isabi toch. En daarom is het belangrijk dat DNA dat die men onderzoekt toch. Dus if a DNA let onderzoek dat je zelf Chimborgo, dat die hier een bericht, dan verifieer luku if a kan. En in vraag je eigen af if je bode in staat voor doen. Dus dat is. Je verstaan? Dat is. Dat na de tori masargapo. Maar het is wat traditie, het is wat traditie masargapo. Is er gewoon een school in bevinden plaats toch? En de man te kon beslissen, samen begreep. President kon beslissen dat hier nog ook dat per tweede helft toch? Ja. Tweede helft, te blijven toch? Tweede helft. Juist toch? Dan samen begreep, maar tegen de man dat hier nog. De minister, we vergaderen aan de minister, dan tegen de man dat hier nog. We liepen zo, dat we lukken. If je maar volgt het tempo. Want als het tempo, tweede helft toch? Ja. Je blijft wel toch? Ja. Dus aan materie minister dat we liepen zo even, dat we check, sang, tenminste, if je maar volgen. En, buiten ato dat hij, dan zit een commissie. Ja. Een commissie dat je hier nog. Een commissie dat hij, na voor monitor, dus je begeleid sani. Begeleid sani. Voor haar na bel dat minister je go links, kom bakata op spoor. Juist. Ja. Dat was volk. Dus dat volk doe mee. Ja, dat hoor. En daarom ik a president behoorde hierin toch. Ja toch. Nanga volk. Ja toch. Ja. Dus dat hier nou dis opsa. Dus eigenlijk als aan de minister schreef je, dus minister tak at tempo me bedankt. Dan me bedankt. Ja, mi no mango, alle te play mango. Ja, mi no mamoro, ara mi Mi we. weri. Isabi. Dat impoto. Maar in een play weer. Dat niet. Play weer de te ka pensioen van terma konya ma pensioen. No. Want de president wan voorkomen pistor dat toe. Ja, dus dat die. Awan voorkom dat wan me denka toe. Awan voorkomen pistor dat toe. Ja, dus dat die. Zo. Je verstaan. Dus eigenlijk a play moet op niveau. Ja. Niveau. Isabi toch. Niveau. Suma vind ik awan reshuffle man. Afa mek moeite.
Maar amande bepaald naar president. Na president. Altijd aan president. Ja. En memegi. En dan gaan poeri. Kapoti en dan kapoti. Ja. Je begrijpt toch? Want ook dan maar zijn minister die behoorde aan zichzelf. Ja. Dat kan je bedanken. Attack maar met kan work op zo door het. Eind augustus. De eind Eind augustus. Dan wel, hoe zou het doen? Ja. In die maar ruimte ook op zoek naar drama, toch? Juist. En, want juist te maken. Want ik kwam maar zomaar als Israël. Nee, Dat niet. dat noemen we accommodatiepolitiek. Ja, toch? En Dus, dat gaan we niet doen. nee. Zo. Maar ja, bij de atorat man Gambo. Zo'n de samsa. Mhm. Want ze bevinden plaats van de man bij internationale. Na nyantorio taki. Nieuws takken. Want Na nyantori. ze namen Wam je op lobby nyang. Ze namen op nyang. Ja, lobby nyang. Juist. Want de curry competition bij de. Dus Maar- na ja. doxie de man bobo. Ja, maar een belangrijk zijn, Master Gabo. Hmm. Dus in Miluka de curry toi, maar in Miluka tratse itu. Mhm. Internationaal de mataki. Wakti. Internationaal, dat betekent alla boomvoer contributie ja, het doe mee. Je hebt de malik India beko, Guyana. Guyana, Canada, Amerikaan, Ja. Trinidad, Marokko. Dus odi isam meka doxie. Ja toch. A doxa. Ja toch. Odi isam meken. Ja. De je tang bijvoorbeeld aan Marokko. Ja. De je ko boring sernang. Ja toch. Internationaal. En dat is er netjes bekendheid. Dat na denk je toch. Dat na denk je toch. En dat toerisme draait. Juist, dat Juist. keren nou onze na. Dus Tamas gua China. China bejatu. Nederland bejatu. Ik raak het op. Jamaica bejatu. Tede man gua baka. Dan maar boy. Volk voor Nederland. Ja, Nederland ja. sabi bang dat China. Ja. Hoe kan dat zijn dan? Dat Dus ta dokori ja. o hori. Mhm. Do kan kong. Na lek fa de man e abrode yo. Ja toch. In Amerika. Mhm. In event presa hotel. Des Want dat. allemaal wango meke mee. Des A dat. zo soort sani. Maar Ja. hier ja. Dus dan ko grond as aan het even af. Dat baba man a president voor Lions Club kwata want de man be orla. Ja. En hij heb dat bij Pancho bij dat herkel dat bij. Mhm. Dus allemaal veel dat heer die sa president bij dat bij toe. Ja. President bij dat bij toe. Oké. Ja, president bij. Ja man, de president bij dat bij toe dus allemaal test toe. Je rijdt toch. Ja. Dus a heer staan bij de suite zo'n de samsa. Bij Ja. de vallen suite. Oh, pres pardon. Ja, dus je begrijpt ik zo dat ik ba allemaal de kondre bij de natuurlijk de mo promoten. Je moet promoten. Dus dat is. Zo. Maar wat er sani. Ja, Je faut bijin taki na sani over normen en waarden alibi kontaranga. ja, En omdat alibi kontaranga den keizer zo. nee. Nee. Ja. De normen en waarden die blijven. Mhm. Je snapt het toch? Mhm. Want dat nee change. Ja. Dat na back to basic. Dat is. Je verstaan? Mhm. En daar o archa poku. Die ons aan. Libi kontranga no, libi kohebi no, alibi lai so meni sorgu giden na insranang. No denk tag you hawa, e denk ki Switzerland, piala ya no man forgiti na pres pe betang. So many natives sai ni praxeri du no masridi. How many war to taki apsale guinti uno me archi. So many aripsale uatra guevu soso sa ukandu. Ai misranang mi love you. So lazy day epsa du ere no benja di caso ati de na famiglia di de so far away. Trovieme ala day ma lo vide na ala sei so lisa abina fili fullobi di dendra pe. So many natives sai praxeri du no masribi. How many word to taki apsale guinti uno me archi.
ukandu ay misranan mi love you. No denk dat you awa e denk que Switzerland Viala ya no man forgiti na pres pe betang. So many natives saini praxeri do no mas ribi. How many words to taki apsale gwinti uno be arki. So many sale uatra brevu soso ai sa ukandu mami stranan we love you. Oh stranan we love you. Ai stranan we love you. Ja, apa ko dati? Sabuan sani. Im archa poku bung want sos may ko pareka poku Ja. fuskor politik. Mano dat na badule fa poku. Nee, helemaal. Abadule fa poku na vichunu. Ik zei namang. Leksara namang na vichunu. En sa mga brada rot etak omeyarik ba. Na date ko for ina poku. Sobu so trusian ina grong. Paranuan sani. Maak je economisch weerbaar, benut elke vierkante meter op je perceel. Dat je shitaki ka jompot napu, lek wan jaja sarna man wan jaja sarna uma. Ja. Je verstang, want alibi ko taranga, ma imek moeite. Dati. Waka afpasi lante, waka afpasi komitio. En minen, na mazak dek na ti gambo. Ja, maar zeg gambo, if you arka poku, want ik eerlijk, temi arka poku dam ski e gro, omdat mi na was er namang. En altijd met taka ono dat hier no, if you na was er namang, if you na was er namang, dat je no kan trouwen dat je nooit tapsen na gro. Want if you arka poku da, poke tegi tak lobby sernang, im lobby sernang. Alek van you lobby you vrouw of you lobby you ching, as zo'n im lobby sernang. Want you geboren ja en you na was sernamang. En dat we go vanuit dat you nog kan tot you kondre sernang. Arka poku boom, daarom udraaien you no. Voor arking, dat is door rustig, dat je tak ai boy, apogo die se taki, en mi vanaf die idee mocht gedrag misref, lekwan senamang, dan meneer trowe dood dit op strati. Moro, me hoor mi senang kring. Met ako grantangi, te wantralis baka. En hij begint na oso altijd. Landelijke evenredigheid, nu is het dus de hoogste tijd. Wansipayu Marki, Wansipayu Wegi, Sernang, waar Ingrid is districtie. Landelijke evenredigheid, Suriname 1 kiesdistrict. Landelijke evenredigheid, Suriname 1 kiesdistrict. Winsi fayo maken buta, winsi fayo wegenko, sana, wankodo, kiesdistricti, landelijke evenredigheid. सरनाम में है सब कोई एक बराबर, हम सब सुरीनामी हैं. One person, one code, one value day, हम सब सुरीनामी हैं. Landelijke evenredigheid. Winsi fayo maiken poti, winsi fayo wegenkong, sanang, wankodo, kiesdistricti, landelijke evenredigheid. Senajan buat telok kepie, senajan buat walak-walik, Suriname itu 1 kiesdistrict city, podo-podo, landelijke evenredigheid. Wansipayu Marki, Wansipayu Wegi, Sernang,